In deze aflevering van Hardware Info TV, de Samsung Galaxy Tab 2. Welkom bij Hardware Info TV. Samsung heeft een opvolger van de Galaxy Tab uitgebracht. En soms kan naamgeving zo simpel zijn. De nieuwe heet Galaxy Tab 2. En het meest opvallende verschil, twee spiekertjes aan de zijkant. Ja, hij heeft twee oortjes gekregen. We hebben hier de oude Galaxy Tab 10.1 liggen. Dit is de nieuwe Galaxy Tab 2 10.1. Ja. En precies wat je zegt, hij heeft aan de zijkant twee spiekertjes gekregen en een iets breder rand. En volgens Samsung komt dat omdat hun designers een nieuwe weg zijn ingeslagen. Maar iedereen weet natuurlijk dat dat met name te maken heeft met alle rechtszaken met Apple. Ja. Omdat Apple vond en vindt dat die eerste Galaxy Tab gewoon te veel lijkt op de iPad. In verschillende landen is die verboden. In Nederland mag die wel verkocht worden, maar Samsung was het gezeik kennelijk gewoon zat. En heeft nu dus een nieuwe versie gemaakt die qua design gewoon echt niet meer lijkt op de iPad. Ja, en dat betekent dus ook dat die Galaxy Tab 2 misschien ook eigenlijk iets te snel is gekomen als opvolger van deze bestaande Galaxy Tab 10.1. Want het aantal verschillen verder valt eigenlijk wel mee. Ja, eigenlijk is die grotendeels gelijk. Op het uiterlijk na lijkt die er heel erg op. Het is nog steeds zo'n apparaat met een niet full HD scherm. Dus met een HD Ready 1280x800 scherm. Dus eigenlijk wat we kennen van de tablets van vorig jaar. Er zit een andere processor in. In die eerste zat een Tegra 2. In deze zit een OMAP 4430. Dat is qua prestaties eigenlijk een beetje het lotemout ijzer. Het voordeel van deze nieuwe chip, om het zo maar te noemen, is wel dat hij die Neon instructieset heeft. Dus dat hij gewoon ook alle fileformaten kan afspelen qua video. Want daar had de Tegra 2 nog wel eens wat problemen mee. Die wilde niet alle MKV's altijd goed doen. Ja, dat was echt wel een nadeel van die Tegra 2. Gewoon heel veel videobestanden speelden gewoon niet. Nee. Maar voor de rest, die processen, het zijn allebei dual-core ARM-processors. Dus zeg maar qua snelheid, qua hoe die aanvoelt, is het dus eigenlijk precies hetzelfde. Ja, allebei 1 gigahertz, allebei natuurlijk gewoon standaard Cortex A9 cores. Iets andere, er zit een andere GPU in uiteraard, want bij die Tegra 2 zit een UALP GeForce in, terwijl hier zit zo'n PowerVR SGX 540 in. Nou, het is prima, niet state-of-the-art, de hele chip is niet state-of-the-art. Maar het werkt prima en het grootste verschil eigenlijk als je met de apparaat aan de slag gaat, is het besturingssysteem. Want op deze draait nu al Ice Cream Sandwich, gewoon als zodra je hem koopt, die nieuwe Tab 2, ja. Uitgerust met Ice Cream Sandwich. Android 4.0. Precies, terwijl voor de eerste Tab is ook wel beloofd dat er aan gaat komen, dat de Ice Cream Sandwich update eraan gaat komen, maar die is er nog niet en die draait dus nog op Android 3. Ja, dat is eigenlijk wel gek, want die belofte die is er al maanden. En natuurlijk Android 4.0 is ook echt al maanden uit, dus het is echt vreemd dat het zo lang duurt. En het lijkt er een beetje op alsof Samsung die oude Galaxy Tab een beetje laat verslonzen. Ja, Samsung heeft gewoon problemen met hun software updates bijhouden. Bij Samsung is het gewoon zo dat er worden zoveel nieuwe apparaten ontwikkeld dat de ontwikkelaars die gaan van het ene naar het andere apparaat en hebben dan niet ook nog tijd om oude versies te updaten. Dat is natuurlijk een beetje daar wordt aan gewerkt, want inmiddels wordt de update in sommige landen al uitgerold en hij komt ook naar Nederland. Maar het duurt allemaal veel langer als wat we zouden willen. Ja, het valt me op dat de nieuwe tablet wel ietsje dikker is. Ik bedoel, het scheelt niet heel veel, maar aangezien de fabrikanten toch in de race zijn om het maken van de dunste tablet, is het eigenlijk vreemd dat de opvolger net die millimeter dikker is. Ja, hij is wat dikker en wat zwaarder. Hij is ook wat groter door die oren, dus het is zeker geen kleiner apparaat geworden. Ik vind het ook een beetje een raar apparaat, als ik eerlijk ben. Want ik bedoel, we zitten nu halverwege 2012. Asus en Acer hebben bijvoorbeeld al full HD tablets uitgebracht. We weten van nog meer merken dat ze eraan zitten komen. Ja, die zitten ook al met quad-core processors, dus toch eigenlijk gewoon twee keer zo snel. Precies. En Samsung lanceert gewoon doodleuk nog weer een budget is een beetje overdreven, want hij kost hetzelfde als de oude. Dus zo'n €350 voor de 16 gigabyte variant zonder 3G. Ja. Maar eigenlijk is het toch gewoon weer een beetje een budget tablet waar ze mee komen. Op zijn minst een 2011 tablet, om het zo maar te noemen. Ja, top tablet van vorig jaar, maar wat nu eigenlijk een beetje in het middensegment zou moeten zitten. Misschien een beetje stilte voor de storm, want er gaan natuurlijk al heel lang geruchten over het feit dat Samsung met een tablet op de markt wil komen met een scherm met een extreem hoge resolutie. Zelfs 2560 bij 1600 wordt over gesproken. Nou, we weten natuurlijk allemaal dat Samsung één van de leveranciers is van de schermen van de iPad 3, van de Retina schermen. Dus ze kunnen ze maken. Ze kunnen ze maken, dus ja, dan moet er op een gegeven moment al een aankondiging komen van iets nieuws, een Tab 3 bijvoorbeeld, die wel helemaal state-of-the-art is. Ja, dat komt er absoluut aan. Wanneer, dat weten we nog niet, want Samsung houdt elkaar wat dat betreft goed op elkaar, maar we weten al dat ze in ieder geval met een Cortex A15, dus met zo'n nieuwe generatie ARM-processor gaan komen die echt een stuk sneller zijn. Ja. Een dual-core waarvan Samsung in zijn marketingmateriaal zelf zegt dat die uitermate geschikt is voor high-res displays, dus 1-in-1. Ja. Verder weten we al van wat geruchten dat Samsung ook met een tablet bezig is waar je meerdere applicaties op naast elkaar kan draaien. Nou, dat zal dan ongetwijfeld ook op een high-res scherm zijn, dus het komt eraan. De vraag is alleen wanneer, maar tot die tijd moeten we dus met deze Tab 2 doen. Ja.
Ja, en dat is eigenlijk toch... Het zit een beetje tussen de instaptablets die je nu kan kopen voor zo'n €200 in. En die high-end tablets op Tegra 3. Ik bedoel, dit is absoluut heel veel beter dan al die €200 tablets die we nu zien. Met name het scherm van deze tablet is... Het is dan niet high-res, maar is wel gewoon heel goede kwaliteit. Ja. En dat zien we toch al bij die goedkopere tablets, dat je dat moet missen. De software is ook vrij goed. Deze Ice Cream Sandwich versie loopt echt heel mooi soepel. Het apparaat draait als een trein. Dus wat dat betreft gewoon prima. En we maakten al even snel dat vergelijk met die high-end tablets van Acer en Asus. Met die Full HD-scherm en quad-core processors. Maar dan moet ik ook heel eerlijk bij zeggen, die zijn natuurlijk wel een stuk duurder. Want dan spraak je toch wel snel over zo'n €600. Terwijl deze Tab 2 ligt in de winkel voor zo'n €350 ongeveer. Ja, precies. Naar die high-res tablets, dat is wel echt een flinke stap weer in prijs wat je omhoog gaat. Ja. Dus wat dat betreft is dit een leuke tablet als je op zoek bent naar iets wat... Ja, wel gewoon een prima tablet zonder echt zwakke punten. Maar je wil niet de hoofdprijs uitgeven. Dan is dit gewoon een leuk apparaat. Maar wat mij betreft is het echt stilte voor de storm bij Samsung. Voordat er echt weer een nieuw high-end apparaat gaat komen. Nou, en alle testresultaten van die Samsung Galaxy Tab 2 vind je uiteraard in de site. En zodra we nieuws hebben over dat toekomstige model van Samsung, hoor je het uiteraard eerst hier bij Hardware Info. Dit was Hardware Info TV voor vandaag. Maandag, woensdag en vrijdag zijn we er met nieuwe uitzendingen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ja, als je kijkt naar die prijs-kwaliteit verhouding, ja, dan zetten ze gewoon wel een heel interessant product neer. Ja. Het scherm is natuurlijk weer zo'n standaard 1366 bij 768 glimmende afwerking. Glimmende afwerking, helaas. Ik moet zeggen, het kijkhoek van...